tijd voor een volgende wens. Zoals u kunt zien hebben we hier prachtige bomen staan en daar prachtige weilanden. Dus we zijn aan de rand van een kern. En ja, het wordt een hele lustige dag om het zo maar eens uit te drukken. Dus we gaan eens even kijken wie we kunnen gaan verrassen vandaag. Ik ben gewoon zo brutaal om eventjes door het grind te lopen. Het grindpad kraak, zou Spring en Span zeggen. Ik zie al een paar dames vragend naar buiten kijken. Dus we gaan eens even aanbellen. Ik denk, wie zijn dat nou weer? Ik hoop niet dat ze denken dat het Gaston is met een grote cheque. Hallo. Hi, wij zijn van Omroep PNM en ik ben op zoek naar Luca. Ja, ben ik. Ja, nou, hallo. Wij zijn bezig met een actie Maak het Wor. En dat houdt eigenlijk in dat mensen voor andere mensen een wens kunnen indienen. En voor in verband met corona, omdat we zo'n zwaar jaar gehad hebben. En nu ben ik opgegeven voor een verrassing. En er zitten volgens mij een paar dames in de woonkamer Ja, die zit binnen, ja. Ja, die bij het complot hoort. Ja. Oké. Je bent toch Nick, de dansleraar, hè? Toch? Ja. Ik heb een goede dansles van je gehad. Willen jullie dan binnenkomen of zo? Wat? Als dat kan, graag. Ja. Ja, wij willen dus mensen zeg maar, die een zwaar jaar door corona gehad hebben, een beetje in het zonnetje zetten en door een wens te vervullen. Hoe heeft corona u geraakt dit jaar? Ja, weinig weggaan, weinig mensen over de vloer. Ik denk zoals iedereen. En als je al alleen woont in een dorp als Koningslust, wordt het wel heel erg stil en eenzaam. Ja. En Nicole kwam er denk ik af en toe toch nog eens voorbij? Nicole is ook natuurlijk wel eens geweest, maar ja, Nicole heeft ook eigen beslommeringen. Die kan ook niet elke week mee bezighouden, toch? Zal ik maar zeggen. Ja, dat kan niet, hè? Ja. En heeft u zelf ook corona gehad of bent u de dans tot nu toe ontsprongen? Dat weten we niet. In maart ben ik wel ziek geweest. In juni of juli ben ik naar de longarts geweest, omdat ik heel weinig lucht kreeg, al vanaf maart. En blijkt dat ik gewoon nog 55% longfunctie heb. Ik doe nu een longrevalidatie bij de fysio. En hij zegt, ja Loeg, dat is een typisch geval corona. En hij begrijpt gewoon niet dat de huisarts, longarts of de huisarts ondersteuner mij geen test heeft gegeven. Mm-hmm. Want je kunt niet van 80% longen wat ik had, na mijn halfvaart, naar 55% gaan, zomaar. Ja. Zegt hij. Yes. Ja, ik zeg ja, daar had ik mezelf niet over nagedacht. Dus ik weet niet of ik dit anders ben ontsprongen. Kan ik niet zeggen. Ja. Maar hoe dan ook, zeg maar, na toch wel een zwaar en eenzaam jaar als we nu horen, heeft Nicole er iets leuks voor u bedacht om het vandaag eens een beetje leuk te maken. Oh, wat gezellig. Dus ik wou voor jullie vragen, Nicole, kom jij ook met ons mee? Dan gaan we eventjes naar Panningen om wat leuks te doen. Naar Panningen? Ja. Nou, ik zou zeggen, sloot goed af. Nou, dames, nou, welkom in Panningen. Ja. We staan hier aan de achterkant van Change, dus wat denken jullie dat we vandaag gaan doen? Change, kapper is dat. Ja. Dus we gaan er nog wat mooiers van maken dan dat het nu al is. Met mijn haren? Ja. Oké. Dat was bestaan niet wist. Dus bedenk je even, wil je een Patricia Pai koep of wil je iets anders wat je... Nu heb je de kans. Gordon, blond, krulletjes. Ja. Oh. Je mag lekker met mij meelopen. Dan gaan we naar richting de funruimte en dan gaan we er wat leuks van maken. Ze is nog een beetje aan het twijfelen of we er wat leuk gaan opsteken. Maar dat gaan we even kijken of dat bij het gezicht past. En of ze dat zelf leuk vindt. En dan gaan we er een feestje van maken. Ja, de opgeefster. Ja. Even een vraag, waarom heb je Luca opgegeven? Omdat Loege eigenlijk heel veel in haar leven mee heeft gemaakt. En zo'n sterke persoonlijkheid is dat ze maar altijd maar doorgaat. En daardoor, ja, eigenlijk weet wat eigenlijk het leven wel inhoudt. Want ik heb gewoon ook heel veel meegemaakt de laatste 2 jaar. En ondanks haar eigen ellende met alles, is ze er altijd voor mij. Ja. Ik kan altijd bellen, ze staat altijd voor me klaar. Dus ik had iets van nou wil ik iets terug doen. Ja. Dus gewoon super vriendin. Ja, en nu heb je zeg maar een lofsteek over Luca afgestoken. Maar datzelfde kan ook voor jou gezegd worden, want er heeft ook iemand jou opgegeven. Oh, serieus? Ja, jij dacht dat je zomaar mee mocht. Nee, dat is allemaal een voorbedachte raad, hè? Oh, oké. Ik wil je eventjes wat laten zien. Ja.
Even. Ja, ik dacht het al. Dit heeft ze heel zeker niet verwacht. Dit verzint een verrassing voor die allerbeste vriendin Luga, die dat ook natuurlijk hartstikke verdiend heeft. Maar, wat denkt ze van zichzelf? Wat heeft zich al allemaal metgemaakt de afgelopen 2 jaar? Ik vraag me mij af wie ze het nog allemaal volhult om op de been te blijven. Daarom heb ik ook PNM even een berichtje gestuurd van, kunt je ons Nicole ook niet een verrassing bezorgen? En dat Nicole, dat gaat nou gebeuren. Laat ik lekker verwinnen samen met Luga en ik kom die straks een dikke knoevel geven. Dikke kus. Haaien. Ja, dat is wat te voor. Dus we gaan naar een andere kapper hier in Panningen. En dan hebben we straks even dat jullie elkaar kunnen zien met de nieuwe haardos en helemaal opgemaakt. Kom binnen, kom binnen. Zo. Hallo. Ik heb Nicole meegenomen. Ja, er begint al iemand heel blij te kijken aan het einde van de zaal. Ik ben Marianne en ik ga jou de haren leuk doen, dus we gaan beginnen. Kom maar Nicole. En dan gaan we beginnen. Heb ze zelf iets in gedacht wat ze heel leuk vindt, zoals ze al heel lang gewild is, maar wat ze eigenlijk niet gekregen heeft? Of ze van doe maar iets? Of, Ik heb geen idee. Ik heb er geen tijd voor na te denken. nee, en dan maar overal. in het verleden heb ze nooit zoiets gehad van, ik zou wel eens heel veel lichte plukken erin willen hebben. Maar dat ze zelf zegt van, dan moet ze nou alles zich wensen met de horen. Dus als ze zegt van, ik heb heel graag dat of dat of dat doe ik dus. Dus alleen geen Ik heb allemaal lichte plukken gehad. Ik was wel langzaam met roer daar niet gewoon, maar het is wel alleen maar donker. Ja, maar rood is donker, hè? Rood is altijd donker. Ik ben ook altijd rood, maar ik ken ze dich ook feller rood maken. Dan doe ik dich bijvoorbeeld rood maken en dan doe ik highlights in en dan doe ik in de wasbak nog iets erop en dan krijg je hele lekkere, leuke, sprankelende plukjes erin. Dat is goed. Ja? Nicole, waarom denk je dat je zus eigenlijk je genomineerd heeft? Omdat ze altijd zegt en vindt dat ik altijd voor iedereen klaar sta en mezelf altijd maar voorbij loop en vergeet. Maar ja, in sommige situaties kun je gewoon niet anders. Moet je er gewoon voor bepaalde mensen zijn. Zieke ouders, mijn zoon waar ik van alles mee heb gehad qua ziekte. Mijn dochter heb ik veel zorgen om. Dus vaak cijfer ik mezelf weg. Dus ik denk die reden. Weet ik wel zeker. Ik zie krullen. Ja, mooi hè? Ja, vanzelf. Niks wat te doen. Ze zou willen dat ze ze al had, maar... Ja, dat... Ja, ik krul ze wel eens ooit zelf hoor. Maar, Nou, dat ziet er wel echt heel erg mooi uit. ja. Je kunt zo naar het gala, zou ik zeggen. Ja, maar jurk vind ik een beetje... Kijk, zie. Echt mooi. Ze twijfelde nog of we het op moeten steken, maar dat is er helemaal... Ja, echt mooi. Ja. Ja. Ja, omdat ik dat nooit heb hè. Nee. Nee, van opsteken, ja. Ja, ik zie het. Mooi gedaan. Nou, de volgende keer mag je het zelf proberen. Nou, Luga, je hebt het gezien. Wat vind je er zelf van? Ja, geweldig. Geweldig. mooi Ja, hebben ze geworden, echt, het zijn kunstenaars, die meiden, echt waar. Ja, ik denk ook altijd. Ik zou graag willen dat ze elke ochtend even bij me langskwamen. Oh, heerlijk hè. Maar dan moet je tijd voor hebben hè. Ja. Ja. Dus, Heel maar- leuk. En je zei al net, ik gebruik zelf nooit lippenstift. Gebruik je zelf vaak veel make-up of weinig make-up? Of- Nee, altijd heel weinig make-up. Ja. En nog wat geleerd vandaag? Dat kan ik echt niet nadoen. Echt niet. Dan wil ik dus namens Change nog even een kleinigheidje aanbieden, een paar productjes die je kunt gebruiken. En een kortingsbon voor eventueel in januari, februari voor de huid of voor gezicht een keer terug te voegen. Hoor.
oppakken vanaf hier, oppakken. Eén keer dit te doen, laten vallen. 2 sprietjes pakken, vastmaken. En dan doet ze dit. Ja, super schoon. Echt apart. Jammer dat we dat zelf niet kennen, hè? Nee, dat kijk niet. Dat kijk echt niet. Nee. Ik ga het oefenen. Dan geef ze op mijn oren. Ja. Groot lang en dan... Ja, goed ik dat doen. Ja. Ik vind het goed. Ik vind die ook wil ik ook echt fijn. Echt chic. En de make-up ook. Echt mooi. Ja, dames, welkom. Ik zou zeggen, we gaan naar binnen. Ja, eigenlijk die toch elegant is, met eigenlijk de feestdagen in het vooruitzicht. Ja. En je bent toch een beetje een stoere vrouw, vind ik eigenlijk. Ja, want je hebt heel veel overwonnen. En je bent toch alle tegenslagen, dus je bent er super goed uitgekomen. Ja. En nou hebben we een outfit gemaakt die een beetje feestelijk is en toch stoer. Ja, dat is erg leuk. Ja, dan hoop ik dat ze een hele leuke metamorfose heeft gehad. Ja, absoluut. En als bedankje wil ik je dit aanbieden namens A4. Dat jij gekomen bent. Ja. En dat ze een leuke herinnering aan ons hebben. Ja, zeker. En succes in de volgende betere jaren natuurlijk. Ja, Hè? dat gaan we vernoemd, hè. Dankjewel. Nou, heel leuk. Klap.